Hey Wendy, leuk dat je er bent. Hi Danielle. Hoi. Hey, vertel eens aan de anderen die deze blog lezen, hoe jij een start hebt gemaakt als VA, want je werkte al in loondienst, hè, naast gezin met twee kinderen. Klopt. En toen ben je gaan starten als VA. Hoe heb je dat gedaan? Een combinatie. Ja, nou de combinatie. Ja, ik werkte maar 2 dagen. Dus in principe was het voor mij de overige 3 dagen dat ik dan kon werken voor mezelf. En ik was in het begin van het jaar echt op zoek naar van wat zou ik kunnen gaan doen. Want in september ging Hidde, mijn jongste zoon, naar school. En dan zou ik alleen thuis zijn. En ik wilde toch echt wel werk gaan doen waar ik echt voldoening uit krijg. Dus en ja, dat heb ik dus gevonden in het virtueel assistentschap. Ja. En ik kon het mooi combineren, inderdaad. 3 dagen werken thuis en 2 dagen in loondienst. En dat heb ik mooi kunnen opbouwen. Zelfs Ja. zo goed dat ik nu dus ook niet meer in loondienst werk, maar dus helemaal zelfstandig. Nee, Dus, precies. Want hoe snel ja. heb je jouw baan opgezegd? Nou, eigenlijk nadat de opleiding was afgelopen, toen heb ik nog een halve maand in loondienst gewerkt en toen ben ik gestopt. Ja, dus ja, het ging echt Achtergegaan. heel Ja. snel. Ja. Was het pittig voor jou? Ja, het was wel even. Ja, het was wel even. Inderdaad, ik heb geen Netflix gekeken van de zomer. Ik heb alle avonden keihard gewerkt. Maar ik vond het ook echt heel erg leuk om te doen. Om alles te leren. En ik vind het ook nog steeds heel erg leuk om voor mijn klanten te werken. Dus ik verheug me soms wel eens iedere avond erop om weer aan de gang te kunnen gaan. Van als de kinderen op bed liggen. Van, ga nou slapen, dan kan ik werken. Dus vandaar, ja. Zo leuk is het, zo leuk is het, omdat je Ja, het echt is echt bij je leuk. hart ligt, toch? Ja, zeker. Ja. Ja, dat komt ook omdat ik heel erg dienstbaar ben. En ik wil ook heel graag ja, dingen doen, klanten helpen en dergelijke. Dus ja, dat geeft mij veel energie en veel voldoening. Ja. Ja, fijn, fijn. Ja. En nou ja, je zit vol met klanten, Ja. maar stel voor dat jij nieuwe klanten nodig hebt. Hoe zou jij dan jouw klanten gaan zoeken, vinden? Hè, Ja, wat, ja. ik ga morgen naar een event en ik denk dat ik daar ook veel ondernemers tegenkom. En ik heb gemerkt dat als ik naar zoiets toe ga, ik ben ook pas geleden naar een samenkomst geweest over het Broodfonds. En het gaat me heel makkelijk af om contact te zoeken met mensen. En dan ben ook al heel erg geïnteresseerd in wat mensen doen en dergelijke. En dan spreek je toch al gauw ondernemers. En dan kun je ook vertellen wat je zelf doet. Dus, en dan denken ze, oh goh, wat is dat? Of sommige mensen weten al wat het is. En die Ja. zeggen al van, goh, ja, het zal wel heel handig zijn als ik wat taken uit handen kan geven aan jou bijvoorbeeld. Dus ik denk. Ik vind het vooral ook heel erg leuk om events te bezoeken. Dus als ik verlegen zit om klanten, dat ik daar veel klanten vandaan kan halen. Ja. Ja, en je leert meteen weer, hè? Dus het is Ja. eigenlijk twee vliegen in Een één klap. win-win Ja, situatie. Ja, precies. klopt. Ja, Ja. leuk. En denk je dat er genoeg werk is voor VA's of aankomende VA's? Hoe zie Ja, jij de zeker. VA-markt? Ja. Nou, ik werk zelf met online coaches. En online coaches die weten wel wat een virtueel assistent is en wat een virtueel assistent kan doen. Maar ik heb ook wel eens gedacht van, goh, ik was heel erg bezig met mijn niche aan het uitwerken. En ben bij online coaches blijven hangen. Maar als je bijvoorbeeld denkt aan een lokale ondernemer, bijvoorbeeld een makelaar of een tuinman en dergelijke. Kijk, jij, ja, een tuinman die heeft natuurlijk geen technische kennis over een website bijvoorbeeld, maar wil wel zichtbaar worden voor zijn klanten. Dus daar zou een virtual assistent ook heel goed bij kunnen helpen. Dus eigenlijk bij heel veel ondernemers zou een virtual assistent kunnen helpen. Ja, ze weten het alleen nog niet, denk ik. Dus dan is het wel belangrijk om dat te vertellen dat je dat allemaal kunt doen. Dus ik denk dat dat een hele opluchting ook kan zijn voor sommige ondernemers die helemaal vastzitten in van hoe kan ik be meer bekendheid krijgen, hoe haal ik mijn klanten binnen. Dus vandaar. Ja, precies. Ja. En VA's kunnen natuurlijk op heel veel vlakken Ja. ondersteunen, hè? Dus Ja. werkzaamheden uit handen. Ja, zeker. En wat brengt het VA-schap jou? Wat doet dat met jou?
Nou, ten eerste, ik kan heel erg dienstbaar zijn naar mijn klanten toe. Dus het geeft mij ontzettend veel energie om iedere dag aan het werk te zijn en dergelijke. Daarnaast werk ik thuis. Dus ik hoef zoals van de week dat het zo heel erg sneeuwde, hoef ik niet per se de deur uit. Behalve mijn kinderen wegbrengen en weer ophalen. Nou ja, ik ben er natuurlijk thuis als de kinderen thuiskomen. Dus het is niet zo dat zij lang naar de BSO moeten of wat dan ook. Of dus, ze gaan één keer in de week naar de BSO. Maar ik ben er gewoon 's middags om een lekker kopje thee te drinken of een koekje te eten, even te praten. Dus veel meer aandacht voor de kinderen. Ik heb ook minder stress. Dus het is ook niet dat ik 's ochtends snel de deur uit moet om op tijd op mijn werk te zijn. Als ik mijn ontbijt niet op heb, dan eet ik het eventueel nadat ik de kinderen heb weggebracht. Dus dat kan gewoon. En ja, daarnaast wilden we dit jaar, konden we niet naar Menorca op vakantie. We zijn wel eerder 2 jaar geweest. En nu vind ik het wel heel erg fijn met die extra verdiensten die we nu hebben, dat we dan volgend jaar wel kunnen gaan. Dus dat Ja. was ook wel een reden geweest. Dus er zit wel wat ruimer in financiële middelen. Dus Zeker. en, ja, zeker, ja. En ik vind het heel erg leuk om mezelf te blijven ontwikkelen. Dus als ik wat wil leren, wat klanten bijvoorbeeld niet zouden kunnen, en ze zeggen, goh, wil je daar even in verdiepen? Nou, ik vind het heel erg leuk om dat te leren. Maar ja, ook vanuit mezelf, of niet per se vanuit de klant. En ja, de events die ik kan bezoeken om te gaan groeien met mijn bedrijf, dat vind ik ook helemaal leuk om te doen. Ja, Ja. dus En ja. voelt het werken voor jou heel erg alleen? Nee, helemaal niet. Nee, ik heb heel leuk contact met klanten. Dus en ja, je kan. Ik ben nu heel erg bezig ook met van, goh, wat wil ik in 2018 gaan doen? Welke doelen wil ik gaan stellen? Dus ik ga binnenkort weer naar een event om te gaan kijken waar mijn zielsmissie ligt, laat maar zeggen. Om te gaan kijken van hoe ik wil gaan groeien. En ja, het is ook heel erg fijn om met je bedrijf bezig te zijn en met de toekomst, laat maar zeggen, ook. Ja, het geeft zoveel energie. Dus, en daar ontmoet je ook weer mensen. Dus ja, ik heb in de Ja. afgelopen jaar. Sorry, wat zeg je? Ja, het is anders, maar heel leuk. Op Ja. andere manieren, hè, contacten. Ja. Ja. Ja, in het afgelopen jaar is mijn netwerk wel heel erg uitgebreid, inderdaad. Dat is wel heel erg leuk om te zien. Ja. Dus. Fijn hoor. Ja. En heb jij nog een tip voor aankomende VA's? Ja, ik heb een tip voor aankomende VA's. Ik zou zeggen, ga het gewoon doen. Wacht niet tot je helemaal klaar bent, want je bent er eigenlijk nooit klaar voor. Het is, de tijd is gewoon om nu te gaan starten. En ga uit je comfortzone, daarmee groeien. En bedenk ook van, wat is het ergste wat er zou kunnen gebeuren? Of bedenk ook even, wat als je het niet zou doen? Wat zou er dan gebeuren? Schrijf dat allemaal op. En dan heb je het antwoord al, of het je ligt of niet. Dus ik zou zeggen, start gewoon nu, want nu is het gewoon de tijd om te beginnen. Kijk, mooi. Nou, dankjewel. Ja. Dankjewel voor het delen van jouw verhaal, Wendy, en je Graag gedaan. inspiratie. Ja. En heel veel succes. Ja, dank je.